een beauty van een studio. Ja, het is net een snoepjeswinkel. Ja, dat is het echt. En deze mooie boom, hè? Jazeker. Hé, hey, en kijk, zien jullie het goed? Waar is dit van gemaakt, deze kerstversiering? Van? Ik denk dat ze het niet weten. Nee, vertel het even. Want het is gemaakt van duct tape en misschien kennen jullie nog wel van je vader in de gereedschapskist, maar was hij altijd zwart. Ja. Maar nu hebben we ze ook in deze kleuren. Ta-ta-ta-ta-ta-ta! Een heel assortiment om uit te kiezen, want vandaag gaan we kerstversiering maken. Van duct tape. Wat ga jij maken? Ik ga hele mooie bloemen maken van hier in de boom. Te gek, en wat heb je nodig? Duct tape, een snijmat, een Stanley-mes, ijzerdraad, een kniptang, schaar en knoopjes. Er zijn zoveel kleuren om uit te kiezen. Echt niet normaal. Ik weet niet wat ik ga kiezen. Weet jij het al? Maar ik zie hier ook zo'n leuk klein rolletje tussen. Dan heb je dan de grote duct tape, maar je hebt dan ook nu nog in een kleine variant met zo'n leuk printje. En die met die glitters. Ja, ik denk dat ik daarvoor ga. Ja, dat is ook echt iets voor jou. Iets voor jou. Ik ga kerstballen maken en voor de kerstballen heb ik het volgende nodig. Duct tape, een snijmat, een Stanley-mes, een liniaal, een gaatjesstoon, splitpennen, lint en een knoopje. Om kerstballen te kunnen maken zoals die hier in de boom hangen, ja, de keuze is reuze. Dus ik ga beginnen met het kiezen van een leuke kleurencombi die bij mij past, die ik mooi vind en die deze snoepjesboom nog mooier maakt. Nou, als jij even de kleuren gaat uitzoeken, dan begin ik alvast met mijn bloem. Het is de bedoeling dat ik een aantal stukjes ijzerdraad afknip. Wat ik altijd zo vervelend vind van tape, als daar glittertjes op zitten, dat het er allemaal afkomt en dat je helemaal onder zit. Dat zie je dus niet. Handen zien, handen zien. Nee, ja, die zijn nog een beetje vies van het knutselen. Ja. Maar er zit dus een beschermlaagje over de glitters heen. Oh, dat is makkelijk. Dus jij wordt gewoon niet vies tijdens het knutselen? Gewoon niet vies. Hoe fijn. Dan snij je een stukje van ongeveer 6 centimeter af. Leg je een stukje van het ijzerdraad op het stukje duct tape, ongeveer op de helft. Ja. En dan plak je hem dicht. En nou denk je misschien, ja, dit is niet echt een blaadje. Nee, die knippen we er gewoon in. Ik heb 5 stroken nodig. Van 13 centimeter. Even uitrollen. Nou, sowieso op deze mat al vind ik het een gezellige kleurencombinatie. Lineaal, hartstikke belangrijk bij deze knutsels. Op de 13 centimeter leggen we hem neer. Stanley-mes eruit. En snij hem maar. Kijk, hier zit een heel mooi dessin op. En ik trek het door. En er gebeurt helemaal niks mee. Hoe komt dat nou? Dat dessin zit eigenlijk tussen 2 laagjes in. Dus stel dat dit het dessin is, zit er hierboven nog een laagje en hieronder nog een laagje. En dat betekent dat als je hoe hard je ook trekt, je het dessin nooit kapot trekt. 5 verschillende kleuren tape en je vouwt hem dubbel. Dat doe je bij alle 5. Vijf verschillende duct tapes, dus het maakt niet uit in welke volgorde je het legt. Als je nou bijvoorbeeld van 2 kleuren gebruik maakt, is het leuk om de kleuren af te wisselen. Maak een stapeltje van en dan is het eigenlijk even goed om te kijken of het een keurig stapeltje is. Zo niet, dan moet je het even netjes bijsnijden, want ik wil geen plakranden meer. Dit is nou zo'n tang waar je ook gaatjes mee in je riem kan maken. Maar die kun je ook voor deze knutsel heel goed gebruiken. Ik zet hem niet op het grootste standje, niet op het kleinste. En ik maak aan allebei de kanten op het stapeltje een gat. Hier, een beetje hard knijpen, een beetje spierballen. En ja, en die splitpen steek je door het gat heen. En een splitpen, het heeft voor niks ook, doe je twee kanten. En hoe vorm ik het nou tot een bloem? Nou, dat doe ik met behulp van een knoop. Dan haal je een ijzerdraadje er doorheen, tot de helft. Oké, mijn steel is klaar. Dan pak ik een leuk bloemblaadje en die steek ik hier door het gaatje van de knoop heen. Die wikkel ik weer om mijn steeltje heen. Zie je? Mooi! Goed, die tweede splitpen die ik erin gestopt heb, moet ik ook weer openmaken. Maar dat doe ik nog niet zo strak als dat ik die andere had gedaan. We gaan nu een balletje maken namelijk. Ik draai hier het lintje gewoon om de splitpen heen. Een beetje strak. Kijk eens. Oh, die is mooi, hè? Dit is een lekkere vrolijke bal, hè? Ja, en wat vind je van mijn glitterbloem? Ja, vind ik heel zoet. Vind ik heel zoet. Maar zullen we ze in de boom hangen dan? Ja. Maar ik wil nog één ding zeggen. Weet je,
de glow in the dark hadden we nog niet eens gebruikt, hè? Maar stel je voor dat je gewoon in bed ligt en je dan naar je plafond krijgt en je ziet allemaal sterren. Hoe top! Dat kan dus gewoon, hè? Ja, je kunt dat nog kan. Veel en veel en veel ja, meer maken. Ja, want wat denk maken. Je? Deze sterrenslinger heeft Anouk gewoon in één avondje thuis gemaakt. Deze slinger die ze normaal op de basisschool doet, een beetje draaien je hand ook gewoon.